En dit is Melissa. Sierra Bella. Okay, julle, welkom op ons YouTube channel. So vanaand het ons net 'n chill aandjie. Soos julle kan sien, is nou weer Kersfees voor ons, soos wat ons so Kersfees dinges ook het. So ja. Vanaand het ons net 'n lekker chill aandjie. Ons gaan actually Voor ons in het ingaan. Okay, Like onze video, subscribe naar onze channel en comment in de comment section over hoe jullie nog die vlogmas geniet, die vlogmas goed wat we doen. Ja, zoals het die. Ja, dat gaat nog meer. Als nog veel houden. En nog een hele paar ook. Ik denk toen daarvan maar. Anyway, ja. En baie dankie vir diegene wat so ver gekom het en die video's like. Thank you guys for baie dankie. Thank you guys for watching. Thank you guys for commenting and yeah, we appreciate it. Kan ik nou gaan? Okay. I have no idea what we're doing. Julle, ons gaan hierdie face mask doen. Kom ek wys van net vir julle, saam ons het twee van hulle. Maar ons gaan nie net dit doen nie. Melissa gaan eintlik net dit doen nie. Julle soos julle weet, was dit 'n lang dagie en alles, mense werk nog en mense is nog as mense uitval. Om mense so sagte lekker aanwas en dan kan jy op die water sit en dit lekker ontspan. Melissa weet as sy like baie moeg is, ons gaan lekker as sy. Dan sal ek dan altyd 'n voetmassage gee. So vanaand gaan ons face mask opsit en haar voetmassage en net vir haar wys hoe baie daar waardeer en hoe baie daar lief het. Ja, baie waardeer en ek is baie lief vir jou. Jij laat mij bloos. Die is er met Pinky. Anyways, wow. Ja. Jullie is altijd die kleine goedjes uit die minste zaad maak. So. Kijk het die stukjes. Maar eerst had ons even zo'n zachte afwas en dan. En dan. Ja. Sorry guys. Ja, besef ons sommer in die comments of net dan is lekker sê vir ons hoe ver julle hou toe Kersfees is. Wat doen julle, hoe ver is julle met julle preparation? You know, some people they go all out. Start cleaning the house was turned upside down. Dan die hele familie kom uit toe. You start painting. So buy extra bedding, uncle, nieuwe curtains opgehangen. Alles hij zegt, oh zoveel is er met how far you guys with your cleaning in this preparations for. Yes, ik kan nog was. So ja. Ons vandaag nog had actually baie min, want ik het like 'n skincare routine. Dat ik doen en ja, zo te besluiten om een beetje dat te doen samen met Melissa. We hebben dat een paar keer gedaan voor ik begin met mijn skincare goed wat ik gebruik. En dan wil ik eigenlijk aan goed om Melissa gebruiken. En heel beetmoes. Oh ja, heel beetmoes. Anyhow. Ik is eigenlijk super excited. Ik is eigenlijk super excited for that. En het face mask werd altijd de mensen gezegd, my refreshing for you. Het lekker fresh. Ik ken nooit. There you go, darling. There you go, darling.
Handschoen. Handschoen. Kun je me lappen? Mijn ook, ik voel klaar. Ik voel klaar. Achterlijke achteroorgelegen. The cucumber in your eyes. Magical Here we go, sauce. Sean. So very nice. Very nice. Open hole here, no? Dank je. Als jij nog geen skincare gaat doen, als je nog geen face mask op gaat, of als je het bij je man doen, dus ik ga het bij je man doen, ik denk meer doen, maar het voelt nou zo nice, die koelte net bij je nice. Doe het guys, doe het. Ons gaan het nog meer doen, denk ik. Ik denk ons dat ik ga het meer doen. Dus ik niet heel veel of zo. Ja, met die ene keer. Ja, kan. Trek maar één klein stukje daar. Zo leuk dit hier, hè? Goh, ga maar op papa. Oh. Laat die stukje niet. Dat was niet afbrengen. Oké. Heel wel mee. Je moet je voeten gewoon in water zetten voor mij toe. Oh. Jouw broek. Jouw broek even. Mijn broek is stijf. Nee, trek het net zo op. Trek het net zo. Yes. Zit er die in en die aan die in? Huh? Dat is warm. Dat is warm. Nee, helemaal niet. Dat is helemaal water. Ook warm. Goed. Nou, ga je Nou, hoe lang moet er mee zo zitten? Hoe lang moet er mee zo zitten? Alas, je wil met 2 weken aan. Ja, hoe kan het? Ik zie wel, alas je niet. Alas je niet lang in de zo kan het zo. Ja, je 5 minuten maximum. Robot dan. Kom. Close your eyes, right? So ja, jelle wonen wat om vele parties te doen. En ik wou nog voor dat het nog niet geld of wat is. Of vele financiën is nog niet zo lekker nie. Doen dat. Like, letterlijk, en ik denk wel dat ze waarderen op die wat ik vaak doen. Dus altijd die kleine stukjes uit zaak maken, is altijd die het feit dat je opdaagt, dat je
even doen in jullie verhouding dat die meeste saak maakt, like wat saak maakt. En ja, en jullie hoeven niet uit te gaan, of je hoeft niet te voelen met je passen uitnemen of zo, om like aan te stelen of zo. Nee. Doen iets nice voor de huis, een candle, dinner, ja, of een face mask. Hij geeft weer face meer gekoppeld, koop een face mask met kliks. En ja, maar je moet maar eerst, maar je hebt ook een paar is de kind zo. Kijk eens, zij persoon niet alleen, is ze alleen kan goed niet. En kies maar wat die alleen en met die. Een keer goed door was. Heel diep. Oh. Nee. Even is zeker. Ah, ik weet het niet zeker. Was je wat ik zoek maak. Ja. Kom je maar niet veel bed nou, voetmassage. Hou je van? Heel oud ik van een voetmassage. Dat is wel nice. Dat is wanneer om te wijzen dat ik je bij je waar dieren bij je denk van alles wat ik niet doen van wat ik teken. Dat zie je zo. Oh, poepie. Muito pouco. Kami diamond nose. Eigenlijk gezien, als ik elke keer zin heb, ik zit lang over de leven. En ik trap weer bij voet aan. Als het zie je. Moest altijd die foto's hier houden. Ik lijkt me wel hoe je het of zo. Goed, ik weet met mij zo foto's hier. Als je je voetmassage zoekt, en dan kan je me inbox sturen en ik ga betalen. Mijn dagje is nog wel heel hard geweest. Ik heb vanochtend opstaan. Ik was eigenlijk niet lessen die dagje, maar ik heb die dag op community gezien. Ja. Maar verder was het heel hard geweest. Ik heb mijn haar gewassen, ik heb geëerd. Toen was slapen gevat, maar dan sta ik op, toen was ik mee. En toen was ik met die. Ik heb ook getoerd dat ik kom. Maar mijn dag was heel hard. Maar ik heb het beter bij die gehad, maar was heel dag. Dan was je weer door een klikken. Want ik actually vanmiddag weer gaan opstaan. Maar het is wat ik wil opvangen er was nog wel iets tegen actually. En ik heb ook expecteerd even zo. Waar even sterker geweest was en zo. Maar ik heb zin in van gaan we nasterker, maar dat moest wel actually beginnen. Dat moest wel actually beginnen.
Daar is ons lekker toeibinde so. Alle reg daar hoor. Dat is wel daar heel erg bezig. Wat weer dan was het dan ook, ja, weet. Nee, dat is wel iets te komen. Ahorita lo estoy super es como te colete, puto. Alright. Jella, dat was een smoes. Ik heb het geleerd om... Ik geniet het om voor Melissa massages te geven. Wacht, kop te krabben. En die massage, die voetmassage van ik, dat is baie lekker. Dus ik baseer het op een schaal van 10. Breek al dit uit die schaal. Zij breek het los aan. Ja. Thanks so much. Nee? Beweeg eens gewos, beweeg eens gewos. Alright, Jelle, dat is het einde van onze video. Ik hoop jullie het geniet. So, ja, als jullie een lekker voetmassage zoeken, jullie weer gaan met de message. Nee, kom ik steeds zo, werk hier mijn assistent. Kom ik even af. A glow skin. A word. Thank you. Big glow skin. Big glow skin. Kom sit. Smile for me. Big glow skin. Oké, ik hoop jullie die compare jullie die video geniet. So, ja, dan zo. Jullie geniet nog onze vlogmas-serie zover. ja. Zoals ons zei, dit is het eerste jaar wat we het doen. So, het mag geduld met ons. Ja. Ons proberen om het beste aan jullie te leren. Oh, dat is helemaal niet op YouTube. Ja. So, ja. Baie dankie jullie. Dank Stay dat jullie tuned. Like, Subscribe, comment. Wat wil jullie nog share zien? onze Yes. video's en Bye. ja, en bye. Bye guys.